zat een kleuter eenzaam thuis. Had stiekem lucifers gepakt, het vuur werd het huis. De buren stonden als verlangd en hoorden het schreeuwend wicht. Totdat de brandweerwagen kwam, hij zag en deed zijn plicht. Hij was de strijder van de Rode Haan. Hij stond paraat, want hij was brandweerman. Ja, muziek is het mooiste wat er is. Ja. Ik ken er net zonder. Nee? Nee. Ik geef mijn muziek op bed en mijn muziek van bed. Zo speelt ze eerst. Toen Maarten geboren werd, toen laat je in het ledekantje op het leven. Toen wippelde hij daar altijd al in. Oké. Ja. Op het leef. En ja, zo daarom net begon door te begon te kropen. En ook mensen die kroop vooruit, Maarten kroop achteruit. Achteruit? Ja, want ja, oor stond de kapje nog, hij wie wel. Oh en ja. dan achteruit, dan stond hij de holle net. Nee. En dan lag je er altijd nog op de grond te wippen. Het zit er eigenlijk al van jongs in. Want voordat ik het keyboard speelde, toen ben ik begonnen met oorinstrumenten. Wasmachines, koektrommels, CCV-auto's, lantaarnpiano. Daar ben ik op begonnen. Dat is echt mijn allereerste instrumenten. Maar hoe spelen ze dan op lantaarnpeel? Gewoon erop slaan. Oh, wat lood joh, daar sloeg hij op. Ik ging Maarten net om wat het weer, maar om het lood. Ik hou van het platteland, ik ben een Noorderling. Kom van klei uit veen en zand, ben hier geboren. Hier staat mijn huis, in mijn provincie voel ik me thuis. Maar dat lijkt me echt voor jou om te leren, want dan kan je natuurlijk net Noorden lezen. Klopt, nee. En hoe gaat dat dan? Nou, toen ik nog les hier, als ik een versje moest leren, dan was dat op een bandje zetten. En dan moest ik dat bandje luisteren, dan moest ik zo de versje leren. Ik treed op in rusthuizen en op bruiloften heb ik wel spelen. Ik heb wel eens op een boord spelen en ja, dat doe ik al vanaf mijn 24 jaar. Toen is mijn eerste optreden begonnen. Dus we hebben na je sterren hier in Riet. Nou, eigenlijk. Zo'n speeltje. Ja, Maarten kan Nou ja, overal op spelen. elkaar club, hij speelde overal maar hè. Ja, hij zou ik weer op elkaar club spelen. Nou, en in het kerken had hij wel spelen. Ja, wel op een dag. Ja, Overal. op die wargels. Maar dan ben je dus voor Grutskop in zo'n denk ik. Ja. Ja, wees wel. Ja. Nou, hij was er ruzie. Ja. Ja, worden. Ja, wel. Waar gaat het dan hoor? Nou, meestal hoe we van de woonleden dat begon, haast. Nou, maar die, Oh, ik die meer dat die box. technisch is. Het je verstand van die versterker. Oh. Alleen nog dan? ik. Maar verder kun je wel later opzetten, no? Ja. Ja. Ik ben een Noorderling, kom van klei het veen en zand, ben hier geboren. Hier staat mijn huis, in mijn provincie voel ik me thuis. In mijn provincie voel ik me thuis. Goeie. Wat is er aan de hand? Wat ben je ook onderwang? Ik ben aan het schaven voor een hekje op de Schelling. Echt bij Ameland. Voor de zon. Aha. Dus je bent wel een handige Harry. Ik ben toch op de meest noodzaak. Een heel mooi kap.
En dit is jouw hobby? Ja, wij hebben zo lang als wij getrouwd binnen zitten maar hen in de hand. Dus sappen jullie wat om? Ja, nou ja, we hebben een lietse boerderij. Dit is het boerderijgedeelte, zitten we dan. Doe maar. En die skier ben ik van u. Daar hebben we wel pielen. Ja. We leven hier het God in Frankrijk. Ja, we leven hier naar de natuur toe en daar naar de mensen toe. Wat heb je dan lever? Voorlopig leven we discount uit. Dan, Oké. Nou, bedankt voor de rondleiding. ja, nou, succes. Hè.